Dat begon al toen ik naar de eerste klas van Leder Squallen fietste. En toen weer een achterom van mij die hier altijd hinders. En die leert altijd het moment buiten. En nou ja, toen kwam ik steeds te let op Squallen, want dan blauw ik stilstaan. En dat holde mijn aandacht tot het uitvlaaien weer. En dan ging ik naar Squallen toe. Ik heb in Tollen heel hier in de landbouwmechanisatie zitten. En daarvoor heb ik nog elektricien, gasfitter, wetterfitter. Heb ik nog een tijdje gedaan, een goede heel hier. De trein hier, toen heb ik besloten om iets anders te doen. Maar ik hier altijd al een match met de hinders. Dus dat hier ik al in die tijd hier ik altijd al een hinder. Want toen ik uit Tjeens kwam, of zwart uit Tjeens weer het eerste wat kocht is een hinder. Ik wil wat oors. Ik hier gewoon in de hol, ik wil wat oors. En ik hier die kapkussens die voor de hinders. Dus ik kapte af en toe wat hinders. En dat bevoelde me zo verschrikkelijk goed. Dat ik denk, als ik nog wat wil, moet ik nou die omzwets maken. En dat heb ik toen gedaan. Dus ik heb contact gezocht met een hoefsmid. En die heeft mij, daar heb ik een week stage gedaan. En in die week zei ik tegen hem, ik zei dan, Mustoos is het van, heb ik het in me of heb ik het net in me? En dat weer na 2 dagen, toen zei hij, dan moest de cursus in doen. Hij zei, het het in die. Ik hier verwachten dat er nog 4 rond de pas komen zoeken. Nee, dat is net meer van deze tijd. Vroeger hier met de ijzers. Die worden uit een staaf en die worden dan helemaal smeed. Krijgen dus hier smeden, nou ik nog met vuurwerken. Zo moesten wij vroeger de ijzers ik maken. En nu krijgen ze alle aanleveren van de fabriek. En ze zijn dusdanig dat je eigenlijk net volle hoeft te vervormen aan het ijzer om hem bij de pas te krijgen bij de hoef. Wat dat omgeert is de ambacht wel verloren. Het ambacht is zeker verloren. Maar het bloot maatwerk. Het bloedt 100% maatwerk, want je moet het ijzer pas maken bij de hoef en de hoef net bij de ijzer. Dus dat bloedt altijd gelijk. En is het toch altijd leuk om te doen? Het is schitterend om te doen. Het is schitterend om te doen. Nou, heb je al een leeftijd, je zo'n mooi pensioen kennen. Ja. Maar nevens mij wil je dat net. Nee, ik wil eigenlijk net. Nee. Nee, ik wil eigenlijk net. Of ik wil net. Het is zo, als mijn lichaam het net meer talit. Dus je moet net denken dat ik iemand er later in nog gaat gaan stoppen. Maar als ik herstel net meer thuis. Dus dan wordt het altijd steeds minder. En dat wist van tevoren. Dan moest op het moment zeggen, nou word ik minder hier. Of ja, in ieder geval minder, sowieso doen we dat. Maar dan moest ze van, het is goed geweest. Ik heb prachtig gehad. En dan mooi stapje. Maar dat doe je mijn trainer in de heen. Omdat het zo mooi is. Omdat die beesten zo verliefd aan je houden. Dat is geweldig.